kra, Ik kan het over, hier was een platzak. Ik heb hit en een fokkel gehad. Vandaag sta ik dan met een 10 in mijn zak. Als we praat, dat is dat klikkelijk staan met een postel. Krak, krak, bananen koppen, krak, krak. Schieten de distance. Als ik kom beroep, moe was 60. Als ik schiet beroep, bananen rachting. Ik heb druk aan de body, no bananen trailen. Als je pie broek, zij wil het change. Als je change op mijne, dan gaat jij pie nog krijgen. En dat pie wil ik er nog thuis. En ik zoek naar een ander flavor. Als je pie heeft in mijne, RIP bro, hij is op pijnen. En hij pis in mijn rijden, strijd is de koop. Nu zat me een 4 te winnen, is vast. Ik heb erop berekend op klas. En is klak, klak, en is pas. En is pastijd, en is pastijd. Ik kan het over, hier was een platzak. Ik heb hit en een fokkel gehad. Vandaag sta ik dan met een 10 in mijn zak. Als we praat, dat is dat klikkelijk staan met een postel. Krak, krak, bananen koppen, krak, krak. Schieten de distance. Als ik kom beroep, moe was 60. Als ik schiet aan het over, hier was een platzak. Ik heb hit en een fokkel gehad. Vandaag sta ik dan met een 10 in mijn zak. Als we praat, dat is dat klikkelijk staan met een postel. Krak, krak, bananen koppen, krak, krak. Schieten de distance. Als ik kom beroep, moe was 60.